Een kerstman uit het hoge noord had een gevoel wat niet bij een kerstman hoort. Hij was de kerst zat, dus stuurde hij zijn kat, trok zelf naar een lekker warm oord. De kat zei, wat is de bedoeling? Wat is de bedoeling? Is er ook een plan? Is er ook een plan? Is er over nagedacht? Is er over nagedacht? Juist, wat is de bedoeling hiervan? Een timmerman uit Nazareth had een vriendin, maar ging niet met haar naar bed. Dan schonk ze een kind en ze zei, ik snap dat je dat raar vindt. Scheen, gaan we even opnieuw doen. Een timmerman uit Nazareth had een vriendin, maar ging niet met haar naar bed. Ze zei, ik snap dat je het raar vindt. Dus schonk ze hem een kind, had bij je binnen even niet opgelet. De man zei, wat is de bedoeling? Ja! Is er ook een plan? Is er ook een plan? En is er over nagedacht? Oh, wat is de bedoeling hiervan? Doe er een keer, wat is de bedoeling? Wat is de bedoeling? Is er ook een plan? Is er ook een plan? En is er over nagedacht? Oh, wat is de bedoeling? Wat is de bedoeling? Wat is de bedoeling hiervan?